Ljout stelt hem officieel kandidaat voor culturele haardstad 2018. Een meerderheid van de Ljouter gemeente had juist toen instemd met de kandidaatstelling. Bol winnen de kritische loer naar de financiering van het plan, want het bedrijfsleven had nog niet daar zijn. De valt Wetterskip Friesland neer te verwieten in de aanpak van de wetterlijst begin het hier. Dat vinden haast alle partijen in het algemeen bestuur. Er binnen wel leermomenten, maar de inwoners gaan nooit in gevaar geweest. Een moosje om de loco digraaf aan te zetten helpt dan ik net. Het Ljouter Keramiekmuseum het Prinsessenhof had een bijzonder tegeltableau in Broeklyn gekregen. Het gaat om de hertenjacht van Willem van der Kloet. Het tableau uit begin 1700 bestaat uit 484 tegels en is haast 6 meter breed. Het komt oorspronkelijk uit een Portugees paleis dat in 1899 gesloopt is. Kunstenaar Its Willemsma maakt het een beeld aan nij tegen zo'n hutrinster Foekje Dillema. Dat leed uit boeren waar het in de jaren 50 scors droeg de atletiekunie omdat ze net een vrouw wezen zo. Het is nog net bekend waar het beeld komt te staan. Ik word er nog zocht naar yieldzitters. Jong bleef het op de meeste plakken droeg. Vannacht opklaring zijn een temperatuur van zo'n 4 graden. Morgen een droege dag, maar in de middag flink wat zinnen. Het wordt als aan 10 graden.